Bewoners Sint Maarten boos over aantasting milieu. Mensen waren heel boos afgelopen maandag. De gemoederen liepen hoog op toen er een speciale boom werd gekapt. Het gaat om een volgroeide zeedruifboom aan de Haley Drive in Simpson Bay. Maar nog meer dan deze specifieke boom gaat het ook als symbool over het feit dat de natuur steeds slachtoffer wordt van bouwplannen. En dat zorgde ervoor dat mensen de brug tijdelijk blokkeerden. Het verkeer kon geen enkele kant meer op. En uiteindelijk gaf de politie opdracht om een voertuig te verwijderen, zodat de blokkade werd opgeheven. Maar dat geeft aan dat de bewoners boos zijn. Ze maken zich zorgen over overontwikkeling, milieuschade en wat bewoners omschrijven als jarenlange ongecontroleerde bouwprojecten die het karakter van Simpson Bay blijven veranderen. Er was een live Facebook waarbij kon worden gezien dat bewoners hun